Welcome, ladies and gentlemen. Dames en heren, het is de maand van Januari. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. De maand van Januari is een zeer emotional maand voor iedereen. Maakt niet uit wie je bent, wat gebeurt er. We hebben de energie van dood, dat is transition. We hebben de energie van de hermit, dat is licht is verschijnt op een problematische situatie dat we moeten even aanwerken. We hebben beoordeling. Beoordeling come out over some sort of a karmatic relatie dat we hebben, dat we moeten daar aan werken. Een eind is hier met getrouwde mensen, vanwege doordat de problematische situatie mensen recognize. Deze huwelijk of deze relatie is gebaseerd op een karmatische connectie. En mensen recognize in Januari some sort of a karmatic huwelijk, the eind to bring on this karmatic huwelijk. Dus de eerste week is de end van transition. Oké, en de transition komt op omdat een heleboel van jullie bekijken jezelf en bekijken de situatie en recognize, ik ben hier klaar mee. Ik ga iets over mezelf veranderen en hier ben ik klaar mee. Oké. Een heleboel mensen komen achter en gaat even iets recognize dat het is tijd om een situatie tot het eind te brengen. Oké, en dat is best wel goed, omdat whatever the issue, het probleem is dat je recognize, hier ben ik klaar mee. Oké, dus je brengt transition. Dus de eerste week, het is over transition. Als je brengt een transition in, dan komt succes. Je beëindigt iets in je leven, je beëindigt some sort of a karakteristiek van jezelf. Of je behind een problematische situatie. En als je behind dat situatie komt, succes en een nieuw beginning. Hier ga je op een nieuwe pad in je leven dat gaat creëren financial stability in your world. En dit is zeer goed vanwege doordat mensen is nou van op de hoogte dat ze moeten om iets nieuws te krijgen, je moet iets loslaten. En dan krijg je wat het is. Dat was bepaald voor jou. Dus is een situatie waar je laat iets los. Een nieuw beginning komt binnen. Dat nieuw beginning brengt je rijkdom of meer materialistisch stabiel in je leven. En dat is zeer positief. Dus de eerste week is best wel goed. Positive new alignment van energy. Schrijf je numbers op. Je hebt 11, 1 en 88. 11, 1 en 88. Dan als we bekijken de tweede week. De tweede week heeft mee te maken met de hermit. En de energie van de hermit laat jullie recognize dat daar is some sort of a contractual overeenkomst dat moet beëindigen. Oké? Dus voor sommige van jullie is afbetalen van iets, afbetalen van some sort of a debts en dat soort van ding. Een heleboel van jullie komen achter dat moeilijkheid is hier. Sommige van jullie komen achter dat hey, daar is meer to het leven. Ik ga het even op zoek naar wat het is. Dat ik ben goed. En ik zie dat je krijgt hulp om dat te vinden. Dus mensen dat is aan pensioen, mensen dat hebben geen werk. Dat soort of situatie komt op waar jullie gaat op zoek naar jezelf. Op zoek naar wat het is. Dat is goed voor mezelf. Wat het is dat ik kan extra doen. Om financial stability binnen in mijn leven te krijgen. En genezing. Je gaat even jezelf genezen en bring balance naar jezelf. En dat is een maand van aan jezelf te werken. En dat is best wel goed. Nou, als je ziet, je krijgt hulp. Omdat sommige van jullie had moeilijkheid. Sommige van jullie, het was moeilijk om jezelf te vinden. Maar je krijgt hulp door je vraag om je ogen beroepsheid. Daar kom je best wel tegen. Het is een maand van positieve alignment of
zelfverbetering, oké? Je gaat in de juiste richting. Je gaat op in de juiste richting. En dat is zeer positief. Oké. Je hebt 10, 78. 78 is 15. 15 is de energie van de duivel. En geloof me, de duivel is hier. Dus als je gaat op zoek naar jezelf, kom je tegen een heleboel mensen die willen je afleiden. Oké, de ego bracht heel veel mensen in je leven. Dat is niet van toepassing, omdat je bent op zoek naar jezelf. Maar je komt tegen deze narige problematische situatie en mensen dat creëren problems voor jou. Oké, maar in de derde week, we komen op met de energie van beoordelen op een ego-based situatie en de waarheid is boven water gekomen. Oké, dus dit is een situatie waar completion, je laat het los, een ego-based situatie en daar krijg je personal growth. En personal growth is dat je gaat aan jezelf werken. In de derde week kom je achter en recognize dat there was a mensen situatie dat manipuleer problematic situatie en je gaat het loslaten. Dat is de energie van de ego. Beoordelen is dat a completion is here and the completion is here for some sort of a problematic situatie dat je had mee moeten maken met in the beginning and this is best wel goed. Dus it is an absolutely it is a maand van positive growth, positive situatie. Oké. Nou, wat gebeurt hier is dat we zien een groep van mensen en met de energie van de groep van mensen is dat het is zeer belangrijk om jullie jezelf te vinden, oké? Een eind is hier, een heleboel van jullie recognize dat je huwelijk is gebaseerd van oud karma. Een happy eind komt to some sort of a contractual agreement. Een heleboel van jullie is op zoek naar nieuwe liefde. It's as if sommige van jullie recognize that you was trapped in a relatie of in a huwelijk. You're behind deze situatie and a happy eind is here en je gaat volop in je leven omdat je recognize you was niet in de juiste relatie of de juiste huwelijk, niet met de juiste persoon. Dus als je recognize is so it says, misschien kom je tegen de juiste persoon en je zit in een relatie met iemand anders en je recognize, ja, ik moet deze huwelijk of deze relatie beëindigen omdat het is karmatic. Het is niet gebaseerd op de echte liefde met mijn tweelingvlam of mijn tweelingziel. En ik ga het hier uit vanwege dat ik heb mijn tweelingvlam en mijn tweelingziel ontmoeten. Dus dit is een situatie dat gaat affect heleboel van jullie. Oké. Ik break de maand down en de twee eerste week is de week van de harde element, de steenbok. En de twee laatste weken van de 15 tot en met 31 heb je mee te maken met de energie van de waterman. Oké. Dus iedere maand heb je mee te maken met twee zodiac element, oké? En het hangt vanaf wat zijn de elementen in de maand. Dus je begint altijd de jaar met de harde energie en je move naar de lucht energie, oké? En je zal zeggen, oh, en daarom steenbok dat is geboren in januari kan ook met waterman die geboren in januari. Maar de enige mensen dat kan dat doen is de mensen, de steenbok dat is geboren 8 tot 14 januari, 8 till 14, 20 januari. Die mensen, maar meestal die mensen van 15 januari tot 20 januari mag wel met een waterman mensen, oké? Dus 15 januari tot en met 20, je mag wel met een waterman mensen. Jullie hebben goed overeenkomst met de waterman mensen. De rest
Kan niet, omdat daar komt problematic situatie ook in het begin. Het lijkt zo, het is een goede relatie. Nee, het is niet. Oké, dus wees voorzichtig voor dat. Dus positive alignment of van energy komt best wel op. Dus als je bent een steenbok, dat is geboren in 1 Januari tot en met 20 Januari, heb je mee te maken in dit jaar manifestatie, oké? Het is energy van manifestatie. Je leert te manifesten een heleboel dingen, oké? Manifestatie is een zeer belangrijk ding, omdat je gaat echt leren om dingen te manifesteren. En dit is best wel goed. De steenbok, dat is geboren 1 januari tot en met 20. Je hebt mee te maken met manifestatie. Voor de rest van juli, de maand is gebaseerd over je manifest, je eigen career. Oké? Je creëert een pad om een nieuw career in te breken als je bent op zoek naar een nieuw career. En dat is wat is hier. Meestal van jullie gaat iets veranderen in je leven. Vanwege dat jullie recognize dat het werkt niet. Hoe het is momenteel. En je gaat op zoek naar verandering in je leven. Als we bekijken je financial status. De financial status is dat heleboel van jullie gaat op zoek naar iets beter, iets nieuw. Dat gaat creëren financial stability in your world. Dus heleboel van jullie in de maand van januari gaat even op zoek naar een nieuwe baan of dat soort van situatie vanwege dat je recognize, ja, ik wil meer gaan verdienen. Oké, je wil meer geld in je portemonnee. Dan als we bekijken in de environment beoordelen, in de environment completion, misschien krijg je om te horen dat eind komt naar de contractual agreement met je huurhuis, dat soort van ding. Eind komt naar je contract, dat kan gebeuren. Mag eigenlijk niet, omdat mensen moeten daar maanden voor weten. Niet direct, alleen als ze hebben diefstal gepleegd of zo, dan mag ze de werk ontslagen. Maar er is een regel met arbeid, oké? Arbeidregels dat mensen moeten weten. Dus in de environment, some sort of a beoordeling, dus dit heeft mee te maken met vrienden, kennis, je zus, je broer, dat soort of a situatie. Maar het heeft mee te maken met de wijk waar je woont, dat soort of a situatie. Some sort of a beoordeling komt op, je komt daarachter wat het is. Voor iedereen, het is anders. Als we bekijken de huis, en de huis heeft mee te maken met de getrouwde, de huwelijk en dat soort van situatie. En eind. Sommige van jullie gaat even recognize dat het is tijd om mij uit deze samenleving contracten weg te gaan, uit deze huwelijk weg te gaan, omdat ik heb hier niks meer aan. Oké? En dat betekent de alarmbel is zoiets als een alarmbel dat zegt, hey, deze huwelijk, deze samenleving contract, dit is over. It was karmatic. It is now behind us. Het is tijd om jullie uit elkaar te gaan en op zoek naar je zielpartner. Oké. Dus zie je, dit is de energie van de zielpartner, de liefde. En is transition. Dus iemand gaat scheiden van bed, van tafel, dat soort van situatie komt op, omdat het is in the house. Nou, met vrienden en dat soort van dingen, sommige van jullie gaan nieuwe vrienden, nieuwe kennissen, je gaat nieuwe mensen ontmoeten, nieuwe vrienden, nieuwe kennis, en dit is best wel goed, dus positive alignment of energy. Dan als we bekijken, spiritual growth is in de dagelijkse dingen. Oké, dus als je werkt vanuit huis, je gaat even yoga doen in huis, of je gaat even lekker lopen. Dus je gaat dat inplannen in je dagelijkse leven, de raam open, even 10 minuten gaan lopen. Maar je gaat even een nieuwe regiment, als je werkt vanuit huis, ja, oké, je gaat
door mijn break even kan lopen, weet je, 10 minuten kan lopen, dat soort van situatie. Dus je verandert een heleboel dingen, omdat je moet vanuit huis werken, dus je verandert een heleboel dingen en dat is best wel goed. Contractual agreement, je laat jezelf los, so dat betekent dat een heleboel van jullie was in some sort of a contractual overeenkomst met de eerlijke werksituatie, maar ik kom op als eerlijk, scheiden komt daar aan. Scheiden komt daar aan. In het huis van eerlijk beheeft scheiden. En dat is je huis, je zevende huis. Some sort of a scheiden komt. Omdat in je zevende huis zit de energie van de duivel. Dat je was gewoon connected met a karmatic person. Dat je moet de karma clear, oké? Dus loslaat deze person. Omdat deze relatie of deze huwelijk hebben ze karma clear, oké? Dus dat soort van situatie komt best wel op voor jullie. Dan als we jullie gaat vooruit gaan in het leven en je krijgt een happy behindiging van some sort of a control, dat je was under control en je wordt loslaten van deze controle. En een happy eind is hier voor een heleboel van jullie waar je gaat vooruit gaan in het leven. Dus het is zoiets als een heleboel van jullie was gecontroleerd door some sort of a contractual agreement dat was niet gebaseerd op feiten. En je kunt in een huwelijk dat je bent met iemand gaan trouwen vanwege je ouder. Of vanwege dat die persoon wil dat ze wil met jou gaan trouwen. En dat was niet de bedoeling in de eerste plaats. Het was niet de bedoeling dat jullie twee met elkaar. Oké, en soms zitten jullie om na te denken en zeggen, ja, ik weet niet hoe ik ben hier in trek gekomen. Oké, en het is wanneer deze maand is de maand dat je gaat even voor jezelf even gaan nakijken en zeggen, ja, dit is niet wat ik wil, dit is niet waar ik wil en dit is niet wat ik wil. Dus je gaat even een eind, je gaat even je ogen dikken en als jij begint en is klaar om out of some sort of a relatie out te stappen, dan het is tijd, oké? Een nieuwe start komt op met je financial materialistic status, stability. Heleboel financial status komt in voor heleboel van jullie. Vanwege dat je gaat een nieuwe manier creëren om financial status in je leven in te brengen. En dat is best wel goed. Dan career verandering. Ik zie een heleboel van jullie gaat je career veranderen. Je gaat op een nieuwe part. Je gaat even manifesten. Een nieuwe career in je leven. En het gaat je best wel lukken. Oké? Dus het is om te leren hoe je manifest. En wat is manifestatie. En hoe je brengt dat. En wat. Want als je gaat manifesten. Een heleboel geld in je leven en je doet niks, dan komt het niet aan. Als je gaat manifesten iets slechts voor iemand anders, dan gaat het niet lukken. Dus is over manifesting een nieuw manier, een nieuw career part in je leven. En dat is super, super goed voor een heleboel van jullie. Omdat manifestatie, omdat we gaan vanuit de 3 dimensie naar de 4e dimensie. Manifestatie is zeer belangrijk. Om te leren hoe je dat doet. Oké? Now, this is zeer positief. De energie van de ogen prinsesje. This is over een groep van mensen. This is over personal growth. Dus misschien gaat sommige van jullie even naar de sportschool als alles is open up. Dat soort van ding. Of denk even te connect met een groep van mensen. Om jou spiritual te groeien. En dat is best wel goed, omdat mensen is op zoek naar hetzelfde ideologie als u bent, oké? Dus dat is best wel goed. Ik zie connectie met een groep van mensen en jullie gaan meer leren.
As we bekijken de karma house. De karma house is good. Een heleboel van jullie recognize dat de relatie is karmatic. Een heleboel van jullie huwelijk is karmatic. Sommige van jullie gaat gescheiden van bed en tafel. En recognize dat dit is niet de relatie. Dit is niet de huwelijk. En het is niet de relatie. En dus je laat de andere persoon los. Vanwege dat je recognize dat het is beter deze persoon niet vast te houden. Omdat het is niet wat ik wil in mijn leven. Dus je gaat die andere persoon loslaten. En door dat te loslaten, je komt jezelf... je krijgt zoiets als ja, dat is wat had moeten gedaan worden, omdat ik voel zoiets als ik had zoveel in mijn leven aangetrokken dat ik het niet nodig. En dit is wanneer jullie recognize dat ja, ik heb de juiste beslissing gemaakt, omdat dit voelt niet goed. Dus is de loslaten van de ego. Je zit in je hoofd te rammen. Ja, en je gaat echt loslaten van een problematische situatie. Je recognize dat je was gecontroleerd door negative forces of negative mensen of control bij een situatie. En je besluit, nee, dit wil ik niet. Hier, laat het los. Toedeledokie. Ik wil mijn leven terug. En dat is goed. Nou, de 4 belangrijke dingen in deze maand is relatie. Oké, relatie. En daar zie je met de huwelijk samenleven, mensen met de huwelijk, relatie samenleven. Oké, relatie. En het zegt, ik connect met mensen dat hebben mijn beste goed, oké? Dus je laat los van mensen die hebben niet je beste bedoeling. Je gaat ze loslaten. Je wil dat soort mensen niet meer in je leven. Je recognize dat deze mensen was karma. En is karmatic relatie. Dus je huwelijk kan karmatic. Je relatie kan karmatic. Je samenleven contract met iemand kan karmatic. Omdat het is niet je zielverwant of je zielfamilie. Oké? Dan hebben wij denial. Een heleboel mensen is in denial. Een heleboel mensen can recognize dat je partner is niet echt wie ze was in het beginning, maar je zit in denial. Oké? En je hoopt dat ik zal goed komen. Het gaat niet goed komen. Weet je? En ik snap het best wel. Maar het is een situatie waar ik vind dat je partner moet echt eerlijk en oprecht, oké? En als mensen is niet eerlijk en oprecht, die kan niet eerlijk en oprecht. Dus je blijft in denial. En ik denk dat deze persoon heb je gewoon om een trip, oké? Dus dat betekent dat die druk je in en die stuur je uit. Die druk je in en die stuur je uit. En daarom ben je eigenlijk in denial. Omdat je weet niet wat deze persoon wil. En dit is de maand van Januari dat je gaat even recognize. Weet je, je bent full of it. Toedeledokie. Behind deze spelletje. Ik ga het even verder met mijn leven, oké? Envy is here. En dat betekent dat mensen hebben zoveel haat tegen jou. En je bent in denial. En dit is een relatiesituatie dat sommige van jullie zijn in. Omdat het is een relatie, denial en envy. Heleboel haat. Je hebt kennis rond jou dat meent je niet goed. En je komt het achter. Je komt hier achter. En je gaat even recognize, weet je wat? Losers, toedeledokie. Ik ga verder met mijn leven. Dus daar is relatie, dat meestal van jullie, of sommige van jullie is in denial. En weet je, ik denk dat diegene moeten gewoon weggaan. Omdat degene heb je, zoiets als a puppet on a string zitten dangle en dangle en dangle. En dan heb je vrienden en kennis rond jou dat haat je.
zoveel jaloers. So it says, er is niemand around you dat je kan vertrouwen. Vertrouw in jezelf. Oké? Dus dit is een maand dat jullie gaat echt sterker worden, characteristic wise, omdat je recognize dat je relatie is niet goed. En je zit in denial en je recognize dat there's twee gezichten. Sommige van jullie is in een relatie en je partner is twee gezichten. En je weet het, maar so it says, je doet de sloten en kijkt die andere weg op. En het is so it says, bekijk deze situatie, omdat het is niet goed. Weet je, je bent in denial, maar de fact is dat je partner is niet eerlijk. Oké, of jij bent niet eerlijk om in een relatie te blijven, dat je bent niet gelukkig in. Oké, dus dat is het met relatie. Nou, de envy is dat je recognize dat een heleboel mensen hebben een heleboel haat tegen jou. Oké, en dat situatie is, je weet wat iemand heeft gedaan. Oké, this is de energy van de ego en de envy. En het is, sommige van jullie weten dat iemand heeft iets gedaan, maar je bent in denial. En het is als even wakker worden. Want je weet de persoon heeft het gedaan, waarom heb je, ga even communiceren met de persoon. Je weet dat je partner zit met iemand anders. Die persoon is niet eerlijk genoeg om te zeggen, hey, ik voel me niet meer prettig bij jou. Ik ben op zoek naar iemand anders. En dat is het, weet je. Mensen zijn niet eerlijk. Het is een situatie waar, zeg maar wat het is en ga. Als je bent op zoek, dan weet je dat soort een situatie. Dus de denial dat de meeste van jullie hebben is dat je partner is degene dat je weet niet waar je staat bij je partner. Oké? Omdat die partner, of dit is meer voor getrouwde mensen, problematische situatie. En je recognize, ik weet niet waar ik sta bij deze persoon. En ik zie, met de lockdown is wanneer mensen gaan recognize dat, hey, ik weet niet hoe ik zit bij mijn partner. Ik weet niet wat te verwachten van mijn partner. Dit is, door de lockdown, een heleboel mensen komen achter wie zijn partner is. En daarom zeg ik tegen mensen, vertrouw in jezelf. Vertrouw in jezelf. Vertrouw niet in je vriendinnetje. Vertrouw niet in vrienden. En kennis. Vertrouw in jezelf. Omdat als jij hebt vertrouwen in jezelf, wanneer iemand komt, dat ga je op een andere richting leiden. Je ziet direct dat die persoon is niet eerlijk en oprecht. Oké? Dus, wat een prachtige maand, dames en heren. Het is goed wanneer individuality, je gaat even jezelf even bekijken. Omdat sommige mensen is in denial. En als je blijft in denial, daar komt geen hulp van jou. Omdat je blijft gewoon in denial. Je wil niet recognize dat iemand is niet goed voor jou. Oké, je wil het niet vanzelf uiten. Omdat sommige mensen just vinden het helemaal moeilijk om te recognize dat, meen je dat echt, dat iemand heeft mij zo in de maling kan spelen. Ja, omdat sommige mensen kan niet eerlijk voor zichzelf. Dus ze kan echt niet zeggen, hey, dit is niet wat ik wil. Mensen denken alleen over status, oké? En if you recognize mensen die niet over status en dat soort dingen denken, deze zijn de mensen die komen goed uit. Uit zijn leven en uit dingen. Vanwege dat ze is gewoon zichzelf. Ze denkt alleen aan hoe kan ik iets goed voor humanity, voor de maatschappij, dat soort dingen. So, mensen blijven met enorme personal growth, vanwege dat ze denken altijd, wat kan ik voor humanity doen en niet wat kan ik voor mezelf doen, wat bereik ik hieruit. Oké, ik moet even dikke wagen gaan rijden om
te blijven. Of ik moet iedere keer mijn auto gaan verronden om mensen mij te zien en dat soort dingen. Dat gaat het niet over, oké? Daar gaat het echt niet over. Dus mensen gaan dat nou recognize en nou zien wat er gebeurt. Dames en heren, is een prachtige maand. Geniet hiervan. Ga op zoek naar je eigen zodiac energies, zodiac sign. Niet vergeten om te delen. Als je wil een jaar readen of een verjaardag readen, je kan altijd op zielzoekkathye.nl. Namaste, tot volgende keer.